ZVL. Omroep ZVL. Bij carnavalsvereniging De Meelzakken zijn ze er helemaal klaar voor. Carnaval. Nog een week en dan barst op veel plekken het feest weer helemaal los. In de loods worden nu nog de laatste puntjes op de i gezet. Het gaat prima. We liggen lekker op schema. Er moet nog veel gebeuren natuurlijk en dat komt er automatisch bij de laatste weken. En als je tijd over hebt, ga je nog dingen bij verzinnen. Dus ja, we zijn altijd bezig tot laatste. En Jos hoeft het uiteraard niet helemaal alleen te doen. Wij hebben van die oude groep van 34 man. En dat zijn er ongeveer 10 bouwers hier in de loods. En dan de dames ook nog 10, 15 man die de pakken doen en alle kleding die erbij komt kijken. Hoewel ze wel wat extra helpende handjes kunnen gebruiken, zijn er meer problemen waar de vereniging de laatste tijd tegenaan loopt. Het wordt altijd maar duurder. Verzekeringen worden altijd maar moeilijker. Altijd maar meer regeltjes. En dat geeft voor alle verenigingen eigenlijk dikke problemen. Maar de zorgen, die zijn voor later. Tijd dus om een kijkje te gaan nemen bij de wagen, waar Jos met zijn hele team hard aan bezig is. We zijn nu bezig aan de voorkant nog een beweging wat aan te passen. De raakte wat, dus dan maken we dat even nog passend. Ons thema is tuinieren. De voorkant is een boom, een spruitboom eigenlijk. Die boom die hier naast me staat, die komt er van achter nog eens bovenop. Ja, dit is zo'n beetje de opgebouwde versie hoe het eruit moet zien. Ja, je ziet het is allemaal aanpassen. Werkend maken en alles zorgen dat alles goed waterdicht is. De bestuurder die zit hier zit een stuurinstallatie is erin gebouwd. En de trekker die zit erachter en die duwt de zaak vooruit. En daarachter hangt nog een aggregaat om alle stroom te voorzien. Je moet altijd een beetje geluk hebben dat het heel blijft natuurlijk. En uiteindelijk werken ze vooral naar één doel. Dat je in je dorp een rondje rijdt. Ja, de meesten die hebben altijd zoiets als je in Hulst op de markt komt. En er staat het publiek 10 rijen dek. Daar bouw je voor. Wat maakt uiteindelijk nou het carnaval het allermooiste? Het dingen maken en samen bezig zijn. En als ontspanning dan natuurlijk nog even lekker vieren. Gewoon een beetje erbij en gewoon even leuk maken met z'n allen. ZVL. Omroep ZVL.